Een keur aan artiesten uit Binnen en Boetelon. De eerste act die hier achter me al klaar zit, is direct de al de grootste act in aantal. Praise, multiculti, van alles. All for one. Mama
Ti dà, mi castiga
Dankjewel, het is over.
En dat weer All for One. Prachtig mooi multicultureel koor. En ik ben heel blij dat ze voor u hier in Noorden live en dat het bevrijdingsfestival dit podium hier in woon. Mooi optreden. En ik moet zeggen, misschien is het bij jou in de tuin wel koud. Misschien is het in de stad koud. Maar hier op het terrein is het behoorlijk smoek, kan ik je hem vertellen. Dus dat valt gelukkig al in mij. Ze komen nou krijgt het podium al. Het zintje erbij. Wordt een beetje, hè? Ja, een beetje. Dat is wel koud. Toch wel, hè? Ja, maar ondertussen ben ik wel weer wat warm. Ja, want het zintje komt er wel een beetje bij. Ja, dat is wel lekker, ja. Prachtig koor, hè? Hoe lang zit je hem er al bij? Nou, al, ik best wel lang. Ja, hè? Ja. Vanaf het begin eigenlijk al. Vanwege de muziek, de sfeer. Ja, het voelt van binnen, hè. Het ritme en alles. Ja. En je bent ook zo prachtig mooi ongekleid. Hoe kom je hem onder deze kleren? Is dat speciaal makken? Ja, dat is een van de koorlijnen maken. Die is aardig. Kun je goed met een naaimachine hoor. Dat kun je wel stellen, ja. Ja, alle complimentjes om Mieke. Protte oefeningen, protte optreden, protte worden we met koor bezig? Ja, elke man het oefenen en redelijk wat optredens, ja. Na een weekend drachten, betteltjerken, korendag. Ik geef weer even voor strijden dat wij eerste worden, dus kom alle jaren. Ik dacht bloed fanatiek. Ja, zeker. Dank u wel. Ik ga even naar Basil. Dat is eigenlijk een beetje de koorleider, maar die probeert het zijn shirt uit te krijgen. Nee, ik dacht dat Basil te vast ging. Hoe is het met jou? Ik ben verstopt. Ja, joh, was een beetje verstopt. Wordt een beetje? Ja, maar je moet naar hem. Moet dat? Oké, ja. Basil, dankjewel voor het prachtige optreden. Dank je wel. Ik vind het altijd leuk in Friesland te spelen. Ja. Wat een mooi koor, hè? Ja, dank je wel. Dank je wel. Doe ons best, dat is all for one. Je besteedt ook al even een tijdje, hè? Sorry? Jullie bestaan ook alweer een tijdje. Ja, was daar bijna 7 jaar. Heel lang. Ja. Hoe hou je zo'n koor bij elkaar? Want ik bedoel, het is een grote groep. Mensen stoppen, mensen gaan door. Ja, de koor is altijd moeilijk om mensen vast te houden in een koor. Hè. Alle korenmensen, ze weten precies wat er gebeurt in een koor. Mensen komen, mensen gaan, mensen komen, mensen gaan. Maar ik heb een paar mensen, die zijn met mij dik 7 jaar. Hoe leuk is het dat je dochter meedoet ook? Ah, dat vind ik prachtig. Dat is de mooiste cadeautje die ik heb in mijn leven. Ik speel met mijn dochter, dat vind ik de mooiste cadeautje van mijn leven. Bevrijdingsfestival, bijzonder moment toch ook om te spelen? Ja, het is een heel bijzonder moment omdat de vrijheid. Hè? De vrijheid is heel belangrijk. Die willen wij ook in Afrika hebben, de vrijheid. Dat is een heel bijzonder moment om te spelen. We denken er wel eens wat makkelijk over, hè? Hier in het westen zeg maar op heel veel plekken zouden ze vrijheid graag willen hebben. Ja, en West, ze zegt wel, maar en de rest van de wereld, die is altijd moeilijk. Hè? Mensen willen erg vrij zijn als ze hier in het Westen. Die willen wij allemaal. Vrij om mooie muziek te maken. Ja, vrij mooie muziek te maken zonder oorlogen, genieten van... Nou, komen jullie naar het programma van Omroep Friesland. Die willen wij. Bij de Noorderwij. Noorderwijn, ja. Noorderwij in het programma. Ga je vandaag nog wat doen? Ga je het festival nog op? Nee, nu ben ik een beetje vrij. Nu ga ik met mijn dochter en mijn vrouw allemaal genieten van de rest van het Bevrijdingsfestival. Jij en het hele koor, dankjewel. Dankjewel. Dankjewel, goed zo.